Giel en ik spelen vandaag hol in de wall. En dat betekent dat we door de muren heen moeten gaan. Let's go. Hey, Giel, dat ging nog maar net goed. Dit ging echt perfect. Oké, Giel. We zitten ook met allemaal anderen. Ja, maar de bedoeling is dus dat wij alle twee het langst overleven, natuurlijk. Ja, we moeten winnen. Anders zijn we noobs. Ja. Oh, Mick, ik ben er vanaf. Moet ik het nou doen voor ons dan? Ja, jij moet het nou doen, maar ik kan je aanwijzingen geven. Oh, jeetje. Nu. Oh jeetje. Kijk uit. Oh ja, ik moet hier ook doorheen. Oh jeetje, er gebeurt heel veel. Oké, Giel, ik ga deze voor ons winnen. Ja, komt goed. Oké, Giel, we zijn dus een team. We zijn niet vijanden. Ja, we zijn een team. Oké, we gaan het gewoon allemaal winnen hier. Kijk eens aan, hoeveel zijn er 100%. Nog over? Er zijn al best wel mensen af, hè? Ja, we zijn al best wel mensen af. Oh jee, ik ben wel blij dat... Oh, die vuurballen een beetje sloom gaan. Oh jeetje. Oké, kom op. Kijk vooral uit voor die slimeblocks, Mick. Ja, ik kijk uit voor die slimeblocks, zeker weten. Oh, komt er nog een keer aan, hij komt terug. Oké, de bedoeling is dus, jongens, dat je niet eraf wordt gestoot. Voor mensen die het niet snappen. Ja, bij Giel is dat al gebeurd, hè? Ja, ik was niet zo goed aan het opletten, denk ik. Maar het wordt steeds moeilijker. Zo, het is nu nog best makkelijk. Hoe kan je af zijn gegaan? Ja, ik snap het ook niet. Ik kom er minder blokken hier. Zorg gewoon dat je een beetje in het midden blijft. Ja, dat doe ik. Let's go. Springy shoes. Oh, nu kunnen we hoger springen. Komt er weer een aan. Hey, Giel, andere kant. Kijk uit. Komt goed. Kijk, ik kan hier gewoon stil blijven staan. Kijk uit voor de fans. Wow. Die fans had je wel wel eerder kunnen vertellen. Er is er eentje vanaf. Oh jee. Ik ga het nog wel een keer winnen, hoor. Ja, dit gaat goed. Die weg. Kijk, Mick, achter je. Achter me. Oké. En dan komen er meteen nieuwe. Vissen. Okay, Guardians. Vissen. Oh jee. Guardians. Ja. Spring. Ja, gaat goed. Nice. Oké. Ik ben nog met twee andere man. Een sneeuwbalgevecht, Mick. Eraf. Er is er nog één. Links van je. Wacht, waar moet ik staan? Kijk uit. Die kant. Ja, nice, oké. En nu kun je er nog een keer doorheen. Kijk uit. Dat ging me net goed. Je bent nog met twee mensen. Ja, ik zie het. Kijk uit. Dit gaat goed. Nice. Achter je. Vuurballen. Kijk uit voor de vuurballen. Ik vloog. Je moet springen. Nee! Ik ben derde. Derde zelfs. Zijn er nog twee mannen over? Oké, Giel. We gaan nog een keer proberen. Volgende ronde moet een van ons sowieso eerste worden. Als wij niet eerste worden in deze video, dan mag echt iedereen ons noob noemen. Oké, Giel. Poging nummer 2. In totaal gaan we het gewoon 3 keer proberen. We moeten gewoon 1 keer eerste worden. Anders mag iedereen ons noob noemen. Daar komt hij al. Deze is nog heel makkelijk. Hij ging toen net heel erg snel. Geen stress, geen stress. Eens even kijken. Wat kan er nog meer komen? Hier nog één. Giel, als je nou een keer niet in het begin gelijk afgaat, zou dat heel fijn zijn. Net ging volgens mij deze guy hier trouwens, met zijn vuur en alles, die is best wel eng. Ik denk dat hij eerst gaat... Maar ook links van je, of rechts. Ik weet niet waar die komt. Oké, dit gaat goed. Dit gaat nog helemaal goed. Niks aan de hand. Eens even kijken. Giel en ik gaan eerste worden. Sterker hoor, we gaan de volgende ronde ook eerste worden. Dus we gaan 2 keer eerste worden. Zeker. Kijk uit. Ja, ik sta hier helemaal prima. Kijk eens aan. Ook, man. Hoppa. Kijk eens aan. Ik ben ook een beetje ingezoomd ofzo. Daar gaan blokjes weg. Nou, niks aan de hand. Hij komt weer terug, dat ding. Ja, niks aan de hand. Kijk eens aan. Zo, top, Giel. Doen we goed. Giel, hoe gaan we hierover? Hoe moet het? Je moet hoog springen. Ja, je kan hoog springen. Zoveel stress ging er even doorheen. Ik moet hier helemaal recht. Oké. Spring. Bam. Giel! Giel, jongen. Ben je er ook vanaf? Ja. We moeten nog een keer eerste worden, Mick. Ik ben vierde geworden. Hoe slecht zijn wij? Jeetje. Oké, laten we het nog een keer proberen. Giel, dit is de laatste ronde. Deze moeten we echt winnen, anders gaat iedereen ons noob noemen. Ja, dat moeten we niet hebben. Iedereen moet ons pro noemen. Anders ga ik de volgende keer dit soort spelletjes met de pro-speler spelen, want die kan altijd... Hou eens op. Net of dat jij dan wint of zo. Door de pro. Dat slaat toch helemaal nergens op? Door de pro win ik dan. Oké, ik ga hier gewoon lekker staan. Niks aan de hand. Zo. Als je dicht bij iemand staat, wordt hij wel zichtbaar. Ja, dat klopt. Dat is wel handig. Kan je het zelf goed zien. Waar komt hij? Waar gaat hij? Hier. En dan gaan blokken weg. Ik viel oprecht bijna. Ja, ik ook. Dit is ook een nieuwe map. Deze is wat fijner, vind ik. Moet nog blijken. Ja, zo hier. Niks aan de hand. Niks aan de hand. Ja, zijn er nog meer? Niks aan de hand. We gaan deze winnen, Giel. Onze laatste kans.
Matrix. Onze laatste kans jeetje. Inderdaad. Vuurballen. Ja, die moet je wegslaan. Vuurballen, ja, anders dan komen ze tegen ons aan. Hè. Dat moeten we niet hebben. Je moet ook er doorheen. Ja, dat klopt. Oké, dan komt er nu nog één. Hij komt heel snel. Zo. Hij komt heel snel, inderdaad. Oh, er komt er dan nog... Gooi die mensen maar eraf. Maak het maar lekker moeilijk, want dan gaan de rest af. Snap je? Ja, precies. Het is wij zijn dan heel pro. Kan je ook die vuurballen... Oh, jeetje. Die vuurballen kan je misschien ook op mensen afschieten. Oh, dat zou nog wel slimmer zijn, inderdaad. Oh, hij komt terug. Ja, zo, hopsakee, hot potato. Oh nee, Dan moet je iemand slaan om er vanaf te komen. Ja, dat weet ik, maar dat wil ik niet zijn, diegene. Ik ook niet. Oh jee. Ik ook niet. Oh jee. Ik heb de potato. Ja, als je maar niet mij slaat. Nee. Heel. Villagers. Oké, ik moet het proberen nog steeds. Doe het, Mick. Oh jeetje, ik ben af. Ben je eraf? Nee. Hoeveelste ben ik geworden? Vierde plek weer. Jeetje, er is nog steeds... Iedereen ging af daar. Oké, Giel, we waren wel heel dichtbij. Dus als iedereen nu een duimpje omhoog doet, dan krijgen we nog één poging, toch? Ja. Oké, dus even allemaal liken. Dankjewel. Dan gaan we nog één poging, want we zijn niet noob. Giel, 20 seconden hebben we. Dan gaat deze game beginnen. En deze moeten we winnen, want dit is echt de laatste poging, hè? Ja, mensen kunnen niet twee keer liken. Ik ga er even goed voor zitten. Kom op. Ik ga er ook goed voor zitten. Zo, hoppakee. Goed zo. Oké, nu gaan we gewoon... dit wordt tryhard modus. Wij gaan deze gewoon winnen. Zo, daar komt het. Dit is weer een andere map trouwens. Ja, dit is weer een andere map. En dit is mijn map. Onze map. Nee, dit is mijn map. Onze map. Ik ga deze winnen. Dit gaat goed. Zo, hoppakee. Ik ga op zijn minst niet vierder worden, want daar ben ik helemaal klaar mee. Mick, we moeten hier springen. Springen. Welke komt als eerste deze komt? Oké. Zo, ja, er doorheen gesprongen. Easy, jongen. Easy. Zandpel. Oh, er valt zand uit de lucht. Kijk uit voor de zand. Ja, wat kan er gebeuren dan? Oh, dan kan ik op het zand staan. Oh. Dat is wel jeetje! Oh jee. Ik was er bijna vanaf gevallen. Ik was zo op het zand aan het focussen. Ja, ik ook. Jeetje. Okay, deze is makkelijk, denk ik. Oké, dan komen er twee. Twee achter elkaar. Ja, precies. Zo, hoppakee. Een swimmy fish. Hoppa. Oh jee. Oh nee. Die guardians gaan dan een beetje in het midden staan. Ja, maar die guardians worden er ook afgegooid. Dus Oké. Nog één. Kijk uit. Ja, ik heb hem al gezien. Zo, oké. Volgens mij zijn er niet meer veel mensen over. We zijn letterlijk met z'n vieren weer. Oké. Of met z'n vijven zijn we. Oké, er komt achter je, Giel. Achter je. Ja, ik zie je. Zo, oké. Snowball fight. Oké, kom op. Ah, jeetje. Oh. Kom op. Gooi iemand eraf. Niemand gaat eraf. Ja, ik probeer het. Oh, kijk uit. Nog één. Huh? Ja, ik ben er doorheen. Oh, je kan die snowballs dus bewaren. Mensen hebben er nog. Mensen hebben er nog. Kopwebs. Kopwebs. Ja, ik zie het. Oké. Oké, ik heb er een paar vastgezet hier. Ik heb er twee afgeswiped. Giel, we zijn nog maar met z'n drieën. Eén van ons gaat winnen. Oké, kom op. Op hem. Kom op. Ja! Mick. Ja! Mick, het is gelukt. Vast. Het is gelukt. Nu gaat het tussen ons. Ja, dat is wel waar. Giel. Hoe dan? Doei, Giel. Doei, let's go! Victory! Hey, kijk allemaal naar mij met mijn kroon, Giel. Ik heb een kroon op, of niet? Oh nee, ik weet het niet. Oh, ik heb gewonnen. En nu ben jij nog steeds een loser. Nu mogen jullie allemaal zeggen, Giel, noob. Kijk eens hier, Giel. Wie is dat? Wacht, waar sta jij? Kijk, daar sta jij. Op de tweede plek. Ik ben een soort Max Verstappen en jij bent... Ik vind het niet leuk. Ik ga er door. Doei, Giel. Nou, jongens, we zijn geen noob. We hebben het wel in 4 pogingen gedaan, maar alsnog, we zijn geen noob. Jullie zeggen me allemaal in de comments dat Giel noob is, want hij heeft verloren van mij. Wil je nou nog een leuke video zien zoals dit? Klik dan snel hier, abonneer op mijn kanaal. En dan zeg ik zoals altijd, Mick out.